Welkom bij Kikker TV, de lokale televisie van de gemeente Sluis. We beginnen vandaag in 1945. Koningin Wilhelmina bezocht Oostburg. Dit is de grensovergang tussen Nederland en België in het plaatsje Ede. In 1945 zette koningin Wilhelmina hier haar eerste stap op Nederlandse bodem nadat Zeeuws-Vlaanderen bevrijd was. Om de gebeurtenis extra te benadrukken is in het dorp een streep getrokken om de grens te markeren. Maar de koningin moet zoveel handen schudden dat ze niet eens merkt dat ze de grens overloopt. En daarom poseert ze nog eens, speciaal voor de camera's. Het is tenslotte een historisch moment. Als koningin Wilhelmina de grens over is, gaat ze naar Oostburg. Oostburg lag helemaal onder het puin en was verwoest door de oorlog. Dit huis achter me stond er in 1945 ook al. We hebben foto's van hoe het er toen uitzag. Dit was het eerste huis wat koningin Wilhelmina bezocht toen ze weer op Nederlandse bodem was. Annelies de Smet weet nog dat ze in het huis achter mij ontvangen werd door de majesteit. Dat ik bij de familie Meijs, de notaris dus, bij de koningin moest komen. Maar voordien had ik bloemetjes mogen geven, ander. Maar dan weet ik, die beelden heb ik niet meer. Maar ik mocht wel, de familie Meijs, daar was ze op bezoek, daar ging ze een kopje thee drinken. En de koningin liet vragen of ik nog eens wilde komen. En toen mocht ik op haar schoot zitten. En dat herinner ik me dus nog wel. Ook Gerard van der Velde was erbij toen de koningin de woning aan de Hennekenstraat bezocht. Ik ben op een Duitse fiets ben ik naar Oostburg gekomen. En ik heb mijn fiets daar ook ergens gezet. En ik ben op een stuk steenpunt gekropen. En dan komt dus die harde majesteit, maar dan hebben we wel een uur op moeten wachten, misschien wel 1,5 uur. Eer dat zover was. En dan kwam hij daar aangereden met een gevolg van Jeeps. Dus militair gezag liep daar rond en nog wat anderen. Het waren al soldaten die er rondliepen. En ongeveer voor min, ja, van hier tot aan de muur, daar zo, ja, zo ver was ik er vandaan. En ze was heel aangesloten, echt waar, ze was heel bedroefd. Ze heeft dan ook nog onder leiding van de waarnemer, burgemeester, notaris Meijs, rond die markt een rondgang gemaakt. En mensen die aan zwaar getroffen waren in Oostburg heeft ze een hand gegeven en met die mensen gepraat, die hele boel. Maar ik ken dus die koninklijke tranen zien vloeien hoor. Ik ken ze zien vloeien hoor. Maar dat was voor mij toch ook als jongen van, ja, zeg maar 15 jaar, toch heel ingrijpend. En ja, aan die oorlogsbeleving, dat ging eigenlijk als een wals voorbij. Maar dan komt al die koningin met, die kwam dan een keer eventjes haar gezicht laten zien. En is meer, ja, dat was toch zwaar. Het was ingrijpend. En iedereen ging stil en veel mensen het stond schreeuwen. Veel mensen hebben dat pakkend gevoeld, dat op de markt rond Oostburg stond gewoon te schreeuwen. En dat Wilhelmus gespeeld hier. Je kon eigenlijk gewoon, ja, je kon eigenlijk, iedereen sting stellen, niemand sprak er een woord. En ze namen de pet af, de roet af. 9 jaar later kwam koningin Juliana naar Oostburg om een herdenkingssteen te plaatsen waar haar moeder in 1945 geweest was. In het oude gemeentehuis van Aardenburg hier achter mij vonden we foto's van deze gebeurtenis. De gemeente Sluis ziet graag dat de winkeliers energie besparen. Dat kan door de deuren dicht te houden.
Nou, we gaan de winkels langs de sluis en de mensen die de deur open hebben staan terwijl de verwarming binnen brandt. Dat is allemaal energieverspilling, dus we willen die mensen een bordje geven. Waarop staat dat ze gewoon open zijn terwijl de deur dicht is. En we hopen dat ze daar aan mee willen werken. En als de deur al open staat, of als de deur al dicht is en verwarming staat aan, dan geven we ze een pluim. Dat ze het goed doen. En dat gaan we nu even doen. Deze winkel heeft de deuren wel gesloten. Hallo. Wij zijn de Groene Jongeren van Sluis en we zagen dat u de deur dicht had. Dus wij willen u daarom een dikke pluim geven. Dankjewel. Alsjeblieft. Merci. En nog een bordje voor op de deur, zodat de mensen kunnen zien dat u open bent terwijl de deuren dicht zijn. Oké. Alsjeblieft. Zullen we ophangen? Alsjeblieft. Merci, dankjewel. Succes nog. Dankjewel. Nou, dan ga ik u een dikke pluim geven, omdat u de deur al gesloten heeft. En een bordje wat u eraan kan hangen. Oké. Alsjeblieft. Dankjewel. We gaan hier even een dikke pluim verzorgen, want die heeft zijn deur al dicht. Dat de winkel gewoon open is, zeg maar. Ja. Dus als u bereid bent om mee te werken, om met die baas te overleggen, dan wil ik u dit bordje geven. Ja, dank u. Alsjeblieft. Gaan we zeker doen. En dan krijgt u er nog een Super. bordje bij. En dan krijgt u een pluim omdat u mee wilt werken. Ah, lief. Alsjeblieft. Oké, doei. Dank u wel. Ja, het gaat echt keigoed. Nou, alsjeblieft, een bordje. En een dikke pluim, omdat u meewerkt. Nou Stefan, jij zit ook bij ons in het team. Ja, Maar wat vind jij van deze actie? best een goed initiatief. Je laat in ieder geval natuurlijk de mensen weten dat de deur dicht moet wanneer het voor energie te besparen. Ja. Ik vind het wel een leuke actie. Konijntje. Ik wil u een pluim geven omdat de deur dicht is. En ik heb nog een bordje. Shit. Die op de deur kan hangen omdat het open is. Ja, dank u wel. Alsjeblieft. En alsjeblieft. Dank u wel. Hallo collega. Hoi. Maar goed ging wel gewoon nu wel dus, hè? Filmen. Zorgeloos dierenleven zorgt voor zieke en zwervende dieren. Hoi. Komt erin. Ja, wij zijn een stichting die vangt mishandelde en verwaarloosde dieren op. En die rehabiliteren we, die socialiseren we. En dan zoeken we daar weer een nieuwe eigenaar voor.
hebben dieren die binnen worden gebracht. Dat kan eigenlijk van alles zijn. Hè? Vogeltjes, duiven uit het nest gevallen, egeltjes. Maar voornamelijk bij de stichting hebben we honden, katten, schapen, konijnen, kippen. Ook wat knaagdieren, zoals chinchilla, vogels, eigenlijk van alles. Ik ben nu even een nootkooi aan het pakken, want ze hebben net een kraai binnengebracht. Dus ik heb nu een nootkooi en daar gaat hij eventjes in. En die blijft bij ons. Die blijft bij de stichting, de kraai. Omdat hij heeft geen pennen meer. Dus dat betekent dat hij ook niet meer kan vliegen. Daar kan hij ook goed roepen. Ja, het is een fanatiekeling hoor. Ja. Jacco, we noemen hem altijd maar Jacco. Jacco? Dat hij niet zo kunnen, hij heeft altijd kunnen vliegen, dus ik denk... Dat kan zijn dat hij gewoon per ongeluk zijn pennen, of dat hij gestoten heeft en dat hij dan zijn pennen kwijt is geraakt en dat ze gewoon weer aangroeien. Ik denk dat het allemaal van in die volière, allemaal datzelfde dingetje, dat hij maakt die sprongen en dan gebruikt hij zijn vleugels en elke keer die pennen breken. Ja. Dat denk ik. Voorzichtig! We kennen allemaal het Visserijmuseum, maar wisten jullie dat er ook kinderfeestjes gehouden worden? Ik ben Ans Wolfert en ik werk als vrijwilliger in het Visserijmuseum in Breskens. Ik doe daar samen met 8 andere collega-gidsen de rondleidingen voor de groepen. En dat is heel leuk werk. Het Visserijmuseum vertelt eigenlijk de geschiedenis van de visserij in Breskens. Van het begin tot nu toe. In die eeuw waar we nu eigenlijk verder zijn, is er heel veel veranderd. We hebben een Thijs Verschoorzaal waar 845 opgezette vogels zijn. Hele speciale schelpen en ook hele mooie koralen. En er is eigenlijk nog heel veel meer te zien. Er zijn haaientanden, botten van de mammoet enzovoort enzovoort. Vandaag komt Marieke, die komt met een groepje uit Middelburg. En zij wordt 8 en ze komt met 10 vriendinnetjes. En we hebben vanmiddag eigenlijk een beetje een thema. Omdat hier op de kaai de Bresco ligt vanaf vorig jaar juni. En wij willen daar een beetje op inspelen, omdat het Visserijmuseum daar ook heel veel in voorkomt in die verhaaltjes. Bresco is dus de robotvis. Die was hier door een kunstenaar gemaakt, door Albert Kramer, die ook de andere figuren hier in Breskens op het Spuiplein en het krabbetje en hier het sardineblikje had hij ook gemaakt. En daar moesten we dus een naam voor hebben. De scholen hebben de opdracht gekregen of ze daar eens over na wilden denken. En de kleine Manon uit groep 1 hier van de basisschool, die heeft dus de naam Bresco verzonnen. Ja. Wat grappig. Dat is een foto. Ik ben al lang.
knopjes aan doen. Dit hoor je ook echt het spelletje wel spelen. Dan moet je achter links staan. Wauw. Ja, je draad erop gooien. En aantrekken naar beneden. Goed zo, boven in de maas. Ja, Marieke die kan het nog wel een beetje hoor. Je draad er ontgooien, een beetje aflaten. Goed zo, dat is zo goed. Boven in de maas erin. Goed zo. Goed zo. En wat vond je het leukst op je feestje hier? Nou, dat we vissen mochten aaien en zo. Nee hoor, ze zijn niet gevaarlijk, dat begrijpen jullie toch wel echt. Nee hoor. Ja, maar het lijkt wel een circus. Het is een hondhaai. Een hond? Het heet een hondhaai. Er zijn ook zeekatten. En er is ook een kathaai. Er zijn ook zeekatten, maar dat is weer wat anders. Dan gaat hij hier. Maar een zeekoe? En een zeekoe is er ook, ja. Ze vinden het hier een leerzaam en interessant museum, maar ik denk dat ze het vooral een gezellig museum vinden. Als ze 1 keer geweest zijn, dan zien we ze vast nog wel eens een keertje terug. We blijven nog even in Braskes. De openbare basisschool deed onlangs mee aan de CITO-toets. Na 3 ochtenden diep geconcentreerd CITO-toets te hebben gemaakt, zit het erop voor de groep 8 leerlingen. Vandaag kijken we op de laatste school, de OBS in Braskens. Ben je blij dat het erop zit? Ja hoor, ja. En waarom? Nou, dan gaan we gewoon morgen weer beginnen met het gewone programma. Nou, aan de ene kant wel, maar aan de andere kant niet. Want 's middags doen we wel altijd wat leuks. En wat zijn de leuke dingen die je 's middags doet? Spelletjes of film kijken. Ja, het is wel stel in de klas, dus dat is ook wel weer leuk. Alleen als je fluistert of zo, dan hoort de meester het sneller dan als je in die groepjes zit. Ben je benieuwd naar de uitslag? Ja. En waarom? Nou, ik wil wel weten of ik het goed of slecht heb gedaan. Ik denk wel goed, maar... Want dan weet je ook waar je precies heen gaat. Nou, dan weet ik wat ik een beetje kan doen op middelbare school. Nou, het is ook een deel waar je naartoe gaat, maar ook een deel hoe je het gewoon op school doet. Hoe ging de toets voor je gevoel? Wel goed. Wel goed. Want het waren best wel makkelijke vragen. Voor mijn gevoel ging het wel goed, maar er zaten ook best wel moeilijke vragen in. Het ging weer goed, de vragen waren makkelijk, ik wist veel, dus... Voor mijn gevoel wel goed. En hoe lang moet je op de uitslag wachten? 4 weken. Ga je iets doen om de CITO-toets te vieren dat het klaar is? Nee. Ja, ik denk wel lekker eten vanavond. Frietjes met lekker frikandel. Nee. De CITO-toets van 2013 zit er weer op. Nu is het voor de leerlingen wachten op de uitslag.
Iedere woensdagmiddag maken de jongsten bij ons een eigen televisieprogramma. Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag gaan we onze reporters een dagje volgen. Kom maar mee. Stop. Zie je dit? Ja, ik heb daar een heel stuk mooie van die madeliefjes gevonden. Oké. Toch ga ik daar naartoe. Ik roep tot 3, dan ga jij opnemen. 1, 2, 3. Wat zijn jullie hier aan het doen? Vandaag is het met de kids mee. De woensdagmiddag is altijd met de kids. Dat noemen we de vliegende reporters. En vandaag zijn we op pad eigenlijk weer voor een nieuw item te filmen voor Kikker TV. En hun komen altijd met hetzelfde idee. Hun hebben, nee, ik bedoel niet hetzelfde idee, maar hun komen altijd met hun eigen idee om het te filmen. Vandaag is het dus over lente en ja, zijn we weer op pad gegaan om te gaan filmen. En wanneer we daarmee klaar zijn, gaan we dan monteren. En dat doen ze allemaal zelf. Filmen doen ze zelf, monteren doen ze zelf. En de ideeën brengen doen ze zelf. En ik loop er gewoon iemand bij om gewoon eigenlijk niet op gevaarlijke plekken te laten niet oversteken of zo. Gewoon zoiets. Nee, geen persoonlijk film. We hebben gezien waar de reporters mee bezig waren. Nu is het tijd om een kijkje te nemen bij de meiden. En vind je het leuk om dit te doen? Ja hoor, ik vind het wel leuk om ze te helpen om dingen te zeggen hoe ze het beter kunnen doen en zo. Een beetje te begeleiden. Ja hoor. En vinden ze het zelf ook leuk? Nou, dan kan ik misschien beter even aan hen zelf vragen. Kom even. Vinden jullie het leuk om filmpjes te maken? Ja. En waarom vinden jullie dat leuk? Omdat het leuk is. Omdat het toch iets anders is dan na school. Dan heb je nog iets leukers te doen met heel de tijd tijdens je huiswerk zitten maken. Ja. Degene die moet interviewen gaat aan die kant van haar staan. Voor het ijsje voor. Doe het maar alsof je aan het eten bent, ijs, hè? Staat hij aan? Onze jonge vliegende reporters hebben een reportage gemaakt over de lente. Hallo, wij zijn vandaag bij Kikker TV in het parkje. En het is een vrolijke lentedag. Daarom ook dit onderwerp, de lente. Wat vind jij van de lente? Ik vind de lente heel erg leuk. Waarom dan? Omdat de zon weer schijnt en de bloemetjes komen in bloei, het wordt weer warmer. En is het ook uw lievelingsseizoen? Of? Ja, ik denk dat het wel mijn lievelingsseizoen is. Prachtig. Dan kan ik tenminste weer een keer naar buiten. Net als de koeien. Als het mooi weer wordt, willen ze naar buiten. Dat is bij mij ook zo. Oké, houdt u van bloemen in de lente Ja, en zomer? anders zou ik niet zo'n grote tuin hebben. De lente. Nou, we zijn blij dat de zon weer schijnt. Ja. Met korte broeken en mouwen.
Korte mouwen nog niet. We zijn blij dat we weer lekker... een korte broek aan. Blij dat we weer lekker buiten kunnen zitten. Ik heb wel een korte broek aan. Ja, als het zulk weer is, heerlijk natuurlijk. En wat vind je genieten? Genieten op het terras zitten, biertje, genieten. sigaretje erbij. Heerlijk. Ik vind het geweldig, de lente. We staan op de markt en in de lente is het natuurlijk prachtig weer. En zoals vandaag, een mooie dag. En dan trekt het extra volk. Dus wat mij betreft mag het hele jaar lente zijn. En verkoopt u dan ook veel meer? Natuurlijk verkopen we dan veel meer als dat het koud is. En het moet ook weer niet te warm zijn. Maar zoals vandaag, zo'n graad of 14, 15, dat is ideaal voor de markt. En dan verkopen we het beste. Ik vind het een leuk seizoen. Waarom? Omdat alles staat weer in bloei, leuk. De klok wordt weer verzet, je kan langer spelen. Het wordt langer licht en het wordt warmer. En is het ook je lievelingsseizoen? Ja, vooral omdat het warmer wordt en zo. Ja, het is ook lekker buiten spelen, de zon schijnt, bloemen komen tevoorschijn, allemaal felle kleuren. En dat is ook wel leuk. In Nederland is het gewoon het mooiste seizoen. Want in de zomer is het niet veel pluis. Ik vind het een leuk seizoen. Is het ook je leukste seizoen? Ja. En waarom dan? Omdat je er langer kunt buiten spelen en de bloemetjes gaan bloeien. Ja. Waarom? Dan kan je spelen, spullen doen. Je kan naar de winkel, je kan bloemen planten. Dus Is het ook je lievelingsseizoen? Nee, dat is de zomer. Oh, ik vind het wel leuk. En ja, de bloemen bloeien. Wat vind je leuk aan de lente? Oh, ik kan in de lente wordt de klok verzet, dus dan kan ik sneller langer buiten spelen. Maar de meisjes wilden niet achterblijven. Ook zij filmden over de lente. Wat een lekker weer zeg. Zo zou ik het elke dag wel willen. Zullen we aan de mensen gewoon vragen wat ze ervan vinden? Ja. Wat vind je ervan? Leuk. Waarom? Waarom? Dat je dan buiten kan spelen. Wat vind je leuk om te doen in de lente? Buiten zijn. Ben je nu blij dat het eindelijk lente is? Ik vind het geweldig. En wat ga je vooral doen in de lente? Allereerst ga ik mijn verjaardag vieren in de lente. Want ik ben een dag voor de lente jarig. Dus voor mij begint het altijd goed. Eerst verjaardag vieren en dan de lente. Wat vind je leuk aan de lentedag zoals vandaag? Het zonnetje. Daar word ik helemaal vrolijk van. Ben je blij dat het nu eindelijk lente is? Wat zeg je? Ben je nu blij dat het eindelijk lente is? Ja, zeker. Ik vind dat leuk. En wat ga je vooral doen in de lente? Lekker wandelen, want dat doe ik graag. En buiten zijn. Buiten zitten. Lekker een terrasje pakken. Leuke dingen doen. Heeft u al zonder jas te lopen? Of, ja hoor, ik ben toevallig vanmorgen ben ik zonder jas. Ik gewandeld. Zo, dat weten we dan ook weer. Ook waren we bij route 55. Wat dat precies is, ziet u in de volgende reportage.
Route 55, het zomerse fietsevenement voor senioren, bestaat dit jaar 15 jaar. In die 15 jaar is dit gezellige evenement uitgegroeid tot een belevenis waar senioren massaal aan deelnemen. In dit filmpje krijg je een korte impressie van het evenement. Het afgelopen jaar, 2012, werden maar liefst 1700 toegangsbewijzen verkocht. Het grote succes is enerzijds te danken aan het unieke concept, bestaande uit een mix van gezond bewegen, ontmoeting met generatiegenoten en de mogelijkheid om kennis te maken met voorzieningen of bedrijven die normaal gesproken niet toegankelijk zijn voor het publiek. Anderzijds is het succes te danken aan de samenwerking tussen verschillende partijen, ouderenorganisaties, lokale werkgroepen van vrijwilligers en welzijnsorganisaties. Bovendien maakt de lengte van de route, ongeveer 30 kilometer, het mogelijk dat iedereen kan meedoen. In de routes zijn meerdere stopplaatsen waarbij men kennis kan maken met aspecten van het leven in beide regio's. Diverse organisaties en bedrijven zetten speciaal voor deze dag hun deuren open. Hier kun je genieten van een natje en een droogje. Kun je bijzondere sites bezichtigen en kun je genieten van de prachtige Zeeuws-Vlaamse en Vlaamse natuur. De 55 is het stimuleren van bewegingsactiviteiten in de zomermaanden, het bevorderen van contacten en het verstrekken van informatie over bezienswaardigheden binnen de verschillende regio's. Jaarlijks worden er wel 5 verschillende routes uitgezet. Elke route gaat door een ander deel van de grensgebieden in Zeeuws-Vlaanderen en Vlaanderen. Tot ziens in Vlaanderen en Zeeuws-Vlaanderen. Wat is Portals precies en wat kan Portals voor u betekenen? Precies een jaar geleden opende Portals hier de deuren in Oostburg. Ik ben benieuwd of de mensen in de gemeente Sluis Portals inmiddels goed weten te vinden en ook waarvoor. Hallo mevrouw. Hallo. Mag ik u wat vragen? Ja hoor. Kent u Portals? Nee, ken ik niet. Nee, heeft u nooit van gehoord? Nee. Nee. Nee? Nooit van gehoord? Nee. U ook niet? Nee, ik ook niet. Ik ken Portals. Ja? Bent u daar wel eens geweest? Ik ben daar al meerdere malen geweest. Hallo. Hallo. Weten jullie voor wie Portals bedoeld is? Nee. Portals is bedoeld voor eigenlijk alle inwoners van de gemeente Sluis. Van jong tot oud, van min 9 maanden tot plus 100, kunnen bij ons terecht. Oh, dit is ook voor mij! Ook voor mij. Ook voor ons! En ook voor mij. Ook voor mij. Voor ons allemaal! Maar wat is Portals eigenlijk nu? Ja, Portals kan bieden eigenlijk alles wat te maken heeft met welzijnszorg, opgroeien en opvoeden. En dan kun je het hebben over de zorgen, de problemen die er zijn, maar ook voor leukere dingen, zoals bijvoorbeeld het organiseren van een festival in de buurt. De jongeren zeggen van, goh, we willen met z'n allen iets gaan doen, maar we weten niet zo goed hoe we dat aanpakken. Nou, daar kunnen ze ook ons voor bellen of langskomen. Iemand die een eigen bandje wil oprichten, dat is ook iets waar je zegt van, ja, hoe vind ik andere bandleden? Nou, dat kan bijvoorbeeld
bijvoorbeeld ook. Dat is ook leuk. Of een kinderopvang die zegt, goh, we willen eens iets met meerdere kinderopvangcentra organiseren voor de kindjes een dag. Dat kan ook. Maar daarnaast is het ook, als mensen dus problemen hebben, kunnen ze ook bij ons terecht. Op alle gebied. En als ze hier komen en ze hebben een vraag en wij kunnen ze niet direct antwoord geven of we hebben niet de juiste medewerker op dat moment in huis, in Portals zelf. Dan wordt hij altijd verwezen of doorgeleid naar de instantie of naar de persoon die persoon wel kan helpen. We hebben sinds kort een prachtige website, www.portalsluis.nl. Daar staat alles op wat Portals betekent, wat Portals voor je kan betekenen. En dat is mooi onderverdeeld, dus als mensen daarop kijken, dan kunnen ze, als ze ouder zijn, of een ouder, het is niet ouder, maar dan klikken ze op ouders en dan komt daar allerlei informatie met linken doorgelinkt naar andere websites die dan weer specifiek over iets gaan. En wat voor ons belangrijk is, dat Portals dus meer bekend wordt. Dat mensen jullie kunnen vinden. Dat mensen ons kunnen vinden, ja. www.portalsluis.nl. Gevonden! Gevonden! Zijn er ook nog kosten aan verbonden? Nee, er zijn geen kosten aan verbonden. Ik heb gehoord dat het ook een open dag is. Kan iedereen daar zomaar naartoe? 16 maart is het open dag van de zorg en welzijn. En wij zijn vorig jaar op dezelfde dag, dus ook op diezelfde open dag van de zorg en welzijn, zijn wij hier officieel open gegaan. Dus voor ons is het eigenlijk een feestje op 16 maart, dus het eenjarig bestaan. En dan kunnen mensen die dag, dus op zaterdag, binnenlopen van 10 tot 2 bij ons. Om eens te kijken van hoe ziet het daar dan uit, kan je vragen stellen. Er zijn alle organisaties die hier vertegenwoordigd zijn in het gebouw ook aanwezig. Dus in die zin hopen we dat er veel mensen langskomen, omdat we toch graag willen dat Portals bekender wordt. Oké, tot zaterdag dan. Doei! Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.